Vandaag Psalm 89. Psalm 89 gaat over de grenzeloze liefde en trouw van God. Zo begint het ook, hè? Van uw liefde, Heer, wil ik eeuwig zingen. Van uw trouw getuigen, geslacht na geslacht. Ik belijd, uw liefde houdt eeuwig stand. Uw trouw hebt u in de hemel gevestigd. Liefde en trouw, zo is onze God. En dan gaat de psalm verder. En dan horen we ook wat dat betekent, dat God liefde en trouw is. Want dan zegt de dichter in vers 31... Als zijn zonen zich afkeren van mijn wet en niet leven naar mijn voorschriften, mijn wet te schenden, mijn bevelen niet opvolgen, dan zal ik hen tuchtigen voor hun misdaden. Ik zal hun zonde straffen met slagen, maar mijn liefde zal ik hem niet afnemen en mijn trouw voor hem niet breken. Kijk, dat is het geweldige van de liefde en de trouw van onze God. God accepteert niet als we bewust zondigen. God accepteert niet als we foute dingen doen. Zonden hebben gevolgen. Onze daden hebben consequenties. Dat weten we allemaal uit ervaring en zo werkt het ook bij God. Ja, hij rekent dingen die wij niet goed doen. Als we bewust fouten maken, als we bewust bij hem vandaan gaan, dan stap je als het ware uit de lichtkring van God. En dat heeft gevolgen voor je leven. Maar niet voor de relatie met God. Je wordt niet minder kind van God als je een zondig kind bent. En dat is wat hier staat. Mijn liefde zal ik niet afnemen. Mijn trouw zal ik niet breken. God zij dank.